Kent u ABTO? Dat is de Belgische Vereniging van Tour Operators. Om met een gerust gemoed op vakantie te vertrekken, bouwt u best een aantal zekerheden in. De tour operators die lid zijn van ABTO bieden u zekerheid, kwaliteit en bovendien kunnen ze u ook een aantal waarborgen geven die u niet hebt als u zelf uw reis organiseert. De touroperators die lid zijn van het ABTO kan u herkennen aan het logo van die organisatie. Ze gebruiken ook allemaal de algemene richtlijnen van de Reisgeschillencommissie. En dat is een goede zaak. Die voorwaarden werden immers opgesteld door de consumentenorganisaties onder streng toezicht van het ministerie van Economische Zaken. Als u een reis hebt geboekt bij een lid van het BTO en er is een geschil, dan kan u dat altijd laten beslechten voor het Belgische recht. En dat is niet altijd het geval als u zelf uw reis naar het buitenland boekt. In de toeristische sector is het normaal dat u vooraf betaalt. Het kan altijd dat een touroperator failliet gaat. De leden van het ABTO staan garant voor hun dienstenleveranciers. Ze worden namelijk onderworpen aan een zeer strenge selectieprocedure. Onze tip is dus, controleer altijd of je touroperator is aangesloten bij het ABTO. Zelfs als u boekt via een reisbureau. Tot volgende week, dan krijgt u van mij weer een nieuwe geldtip. Dag.